Strijkijzers. Nou, het gebeurt wel eens dat de zool van je strijkijzer vies wordt, omdat je te heet hebt gestreken. Nou, en dan blijft er vezel achter. En dat wil je natuurlijk niet. En ik ga laten zien hoe je dat heel snel weer helemaal mooi schoon krijgt. Als je je strijkijzer aanzet en je wil een donkere blouse gaan strijken, katoen, zet hem dan toch eerst op wol. Dus ietsje zachter dan je normaal zou zetten. Dan voel je vanzelf, als je over die blouse strijkt, van nou, de kreukels gaan er niet echt uit, zet je hem ietsje warmer, zodat hij er makkelijk overheen glijdt. Maar dat voorkomt ook dat je dus hups met je strijkijzer, die al op katoen staat, meteen plof van die brandvlekken op de blouse, maar ook op de zool van je strijkijzer krijgt. Dus langzaam opwarmen is beter. Het leed is geschied. Oh, er zit wat vezels onder je strijkijzerzool. Hoe krijgen we dat nou weer schoon? We hebben allemaal wel iets van een keukenpapiertje. Dus laat je strijkplank staan, keukenpapiertje en gewoon wat keukenzout. Dat strooi je eroverheen. Je zet je strijkijzer nu wel even wat hoger, wat heter dus, zet hem maar op linnen. En door het zout, wat zich oplost door de hitte, komt meteen ook de vezels die vastgeplakt zitten, komen los van die strijkijzerzool. Nou, en dan ga je even mee over de strijkplank, weet je wel, over de hoes strijken. En je zal zien, hij is weer zo glimmend als nieuw. Het strijkijzer is weer helemaal schoon. Wat hebben we geleerd? Even iets minder warm beginnen, langzaam opwarmen naar heet. Dat is met meer dingen zo in het leven. Nou, vond je het een goede tip? Like me dan. En abonneren, dat kan hieronder. Heb je zelf een goede tip voor me? Die lees ik graag.